Dit is het uur van mooie mensen. Vraag maar aan mooie mensen. Dus leef je in, want mooie mensen, daar verrijk je je wereld mee. Met mooie mensen. Goedemiddag, dames en heren. Het is weer tijd voor mooie mensen. Het is zaterdag en dat is echt een mooie dag om naar dit soort programma's te gaan luisteren, al zeg ik het zelf. Ik ben Dillis Derks, uw presentator. En mooie mensen, dat leg ik altijd even uit wat het is. Is een programma waarin ik een uur lang één iemand te gast heb. En waarom hebben we dit programma in het leven geroepen? Dat is omdat ik het heel erg belangrijk vind dat je vragen stelt aan elkaar. En vooral in deze coronatijd is het heel belangrijk om vragen te stellen aan een ander. En altijd natuurlijk. En te kijken waarom iemand iets bedoelt wat hij bedoelt. Want dan kom je denk ik toch wat dichter bij elkaar dan wat ik zelf ook wel eens doe. Gewoon boos worden op een ander omdat die andere mening heeft dan jij. Dus laten we dat met z'n allen doen. Want we zijn toch niet voor niets met elkaar hier in Nederland. Kunnen we elkaar een beetje helpen. Mooie mensen. Veel vragen stellen dus. En vandaag heb ik een hele speciale gast. U kunt trouwens ondertussen ook kijken op het YouTube-kanaal van RTV IJsselmond. U kunt luisteren via de radio. En we zijn live op de tv van RTV IJsselmond waarschijnlijk. En ik heb in de studio, maar Marielle Kwakkel te gast. Hallo. Ja, goedemorgen. Hoi. Middag inmiddels. Ja, leuk dat ik... Dat ik hier mag zijn. Ja, wat leuk dat je er bent. Want je bent helemaal uit Wierden gekomen, zei je net, hè? Ja, dat klopt. Ja. Wil je iets dichter bij de microfoon? Zo, ja, zo is het beter. Ja, precies. Je bent helemaal uit Wierden gekomen. Hoe kwam het? Je hebt het net al op het filmpje gezien, maar niet iedereen heeft het Facebook Live filmpje gevolgd waarschijnlijk. Ja. Maar kun je nog eens vertellen van hoe we elkaar hoe je hier bent gekomen eigenlijk? Ja, dat wil ik. Ongeveer een maand geleden had jij Francis van Broekhuizen hier te gast. Mm-hmm. En ik zag dat ze hier zou komen via haar profiel. En ik ben fan van Francis en ik volg haar nu ongeveer een jaar. En ik wilde die uitzending ook graag volgen. En toen heb ik jou gevraagd. Ik denk, hoe kom ik daar nou achter? Of ik dat nog terug kan luisteren? Want dat heb ik wel graag nog een keer terug kan luisteren. Ik wist niet of ik direct ook in de uitzending kon beluisteren. Mm-hmm. Dus toen heb ik jou dat gevraagd. En toen heb ik erbij gezegd, ik ben groot fan van Francis. Ja. En 's middags, later in de middag, vroeg jij mij of ik een keer wilde komen vertellen daarover. Ja. En dat is de reden waarom ik nu hier ben. Ja, hoe vind je dat, om daar iets over te komen te vertellen? Ja, ik vind dat, ik vond de uitnodiging heel leuk. Mm-hmm. Ik moet daar ook altijd wel om lachen, denk van... Oké, zo werkt het dus. Ja. Weet je, als je contact legt en dan dat je die vraag kan krijgen. Mm-hmm. Ik vind het ook wel spannend, want dit doe ik ook niet iedere dag. Dit is de eerste keer voor mij. Mm-hmm. Maar ik vind het leuk genoeg om daarop in te gaan. Ja, ja. Hartstikke leuk. Ja, en ik ben dus heel erg benieuwd hoe je daar... maar daar gaan we het zo meteen over hebben, want anders gaan we gelijk aan het begin al een hele verhaal vertellen. Ja. Kun jij iets over jezelf vertellen? Want je woont dus in Wierden. Ja. En woon je daar alleen? Of je woont volgens mij vlak bij de bossen of zo, of niet? Ik ben veel buiten. Ik woon in Wierden samen met mijn vrouw / vriendin en mijn dochter. Mm-hmm. En we hebben een hond en daar ben ik ook veel mee in de weer. We wonen in een dorp, een beetje aan de rand van het dorp. Ja. En daar woon ik heel graag. Maar ik ben ook heel vaak buiten, ik ben heel graag thuis. Mm-hmm. Dus daar woon ik. Ja, wat leuk. Hey, en dat is gelijk dat ik denk van, je hebt dus een vrouw. Is dat ook een connectie die je hebt dan met Francis? Francis, hè? Want jij zegt Francis. Zo heet ze ook natuurlijk. Maar... Zo heet ze ook, ja. Zo heet ze ook. Het is een mooie klemtoonverandering voor mij even. Maar is dat ook een van de redenen dat je daar wat verwant mee voelt met haar? Ja, dat is denk ik wel heel belangrijk. Ja? Ja. Een jaar geleden, ongeveer in november was dat, was ze bij Paul de Leeuw. Paul's nummer 1 show was dat. Ja. En zongen ze samen een liedje. En ik had haar wel eens eerder gezien, ook bij Maestro, daar kijk ik ook wel naar. Mm-hmm. Maar dat was alweer even geleden voor mijn gevoel. En toen zag ik haar zitten, ik denk,
En zij is ook heel leuk. Weet je, ze komt leuk over, ze is heel grappig. Er was toen ook een quiz. En toen werd ik weer nieuwsgierig. En ze heeft een dijk van een stem, een hele mooie stem, vind ik. Die stem raakt mij ook. Ja, en, wat raakt je daarvan? Wat gebeurt er dan bij jou? Het is een hele krachtige stem. Er zit heel veel kracht in. Mm-hmm. En hij is ook heel warm tegelijkertijd. Ja. Ja. Maar je vroeg mij over, van is dat dan belangrijk dat ze ook een vrouw heeft? Dat is wel een trigger bij mij. Mm-hmm. Omdat je dan meer verwant voelt met iemand. En ik herken mezelf daarin. Ja. Ja. En wat dan precies? Hè? Want op zich heeft ze het er niet veel over of zo. Nou, met regelmaat wel. Ja? Of tenminste wat ik van haar gezien heb. Hè? Laat ik het zo zeggen. Dat kan. Het komt wel eens te sprake. Ja. Mm-hmm. En dan de dingen die zij dan zegt, daar herken je je dan wel in. Dat je denkt van, fijn dat zij dat zo... waar herken je je dan precies in? Nou ja, dat ik ook een vrouw heb. Mm-hmm. Dat is het eigenlijk. En houdt het daarmee op? Of wat is voor jou om ook een vrouw te hebben? Ik bedoel, is dat makkelijk voor jou geweest? Of gewoon simpel? Nee, ik denk dat je dan wel... Ik herken wel wat strubbelingen, zeg maar, die je daar in het begin mee hebt. Mm-hmm. En... als je zo'n overeenkomst hebt, dan voel je denk ik beter aan van... ik voel in ieder geval in mezelf wat het voor mij betekent. En ook, het zegt iets over de weg die je bent gegaan. Ja. De moeilijkheden die je op je pad bent tegengekomen, die je dan in de energie eigenlijk meer verbindt. Ja, precies. Ja. Ik snap het helemaal hoor. Want ik kan me dat voorstellen. Maar ik wil het jou graag laten vertellen natuurlijk. Ja, hè? Dat snap ik. Dus, kun jij eens terug naar... uit wat voor gezin jij komt? Vader, moeder? Of was dat ook al anders bijvoorbeeld? Nee, ik heb een vader en een moeder. Mm-hmm. Middenstandsgezin. Mijn ouders hadden een winkel in Deventer. Oh, ja. Mijn opa en oma hadden een drogisterij. En mijn vader heeft die overgenomen. Die zaak hebben ze eigenlijk altijd samen gehad. Mm-hmm. Wat voor ouders had je? Wat voor types? Wat voor types? Ja. Ja, ik weet niet of het wat zegt, maar ik kom uit een gereformeerd gezin. Mm-hmm. En wat voor types? Mijn moeder was heel lief. Mm-hmm. En mijn vader is dat ook. Maar mijn moeder had ik dat meer. Dat is gewoon was echt... heel lief. Mm-hmm. En die staat bij mij nog steeds heel hoog qua liefde. Ja. Ja. Staat heel dicht bij je of zo? Ja, mijn vader ook wel. Maar mijn vader was veel bezig met de zaak en met zijn werk. En mijn moeder was er dan, op het moment dat wij uit school kwamen, was zij graag thuis. Mm-hmm. En ze was er ook altijd. En... mijn moeder is er inmiddels, die leeft niet meer, dus dan wordt die relatie ook anders. Ja, hoe is die relatie dan anders geworden voor jou? Ik bedoel, ze is er natuurlijk niet meer, dat is logisch, maar heeft dat ook een emotionele verandering, zeg maar, in je hoofd, hart? Nou, wat er gebeurt, op het moment dat iemand er niet is, moet je eerst wennen aan het feit, weet je, dat ze niet meer leeft en dat je fysiek niet meer bij elkaar kan zijn. Ja. Maar op het moment dat dat wat gezakt is en dat verdriet is, dat heb je meer een plaats kunnen geven. Mm-hmm. Dan merk je dat er nog steeds die relatie is. En ik ervaar dat mijn moeder er nog steeds wel is en ook vaak bij me is. In welke vorm, zeg maar? Hoe voel je dat? Hoe merk je dat? Hoe ik dat merk? Ja. Omdat ik haar eerst kon ik haar zien. Ja. Dat vond ik een beetje eng. Mm-hmm, snap ik. Dus dat wou ik niet meer. Ik hoor haar. Ja? Ik hoor haar als ze is. En s'nachts zie ik haar ook in dromen en in uittredingen. Mm-hmm. Ja, dus dat is wel uittredingen. Wat bedoel je daarmee? Wil je daar iets over zeggen? Ik wil er wel iets over zeggen. Want als je kijkt naar de raakvlakken met de muziek van Francis, mm-hmm. de klassieke muziek, zitten daar voor mij ook veel spirituele aanknooppunten in. Ja, nou vertel maar.
Ik ben heel nieuwsgierig. Wat was nou je vraag over mijn moeder? Over uittredingen? Sorry. Ik ga altijd natuurlijk zo wat jij vertelt en daar ga ik dan een vraag op stellen. Ja. Maar eigenlijk waren we inderdaad met jouw ouders bezig. Hè? Wat voor types, zei ik ook zo. Ja. Wat voor types. Beetje populair. Maar je vader die leeft nog? Ja, mijn vader leeft nog. Ja, en is die nog steeds aan het werk of is die inmiddels gepensioneerd? Nee, mijn vader is gepensioneerd en dat komt door... mijn moeder is heel jong overleden. Ze werd heel erg ziek toen ze... Nou, al eerder, ze kreeg eerst borstkanker. Mm. En toen was ze 5 jaar schoon. Hè, dan is het eigenlijk een heel groot moment. Mm-hmm. Van nou, ik ben nu weer net zo gezond als ieder ander. Ja. En toen kwam het terug en toen had zij een hersentumor. Ach ja. En er zat wel meer uitzaaiingen, maar voornamelijk de hersentumor. Mm-hmm. En zij is 48 geworden. Dat is niet oud. Nee, dat is helemaal niet oud. En zij zou 2 weken later 49 worden. Mm. Ik ben nu 49 pas geworden. Ja, precies. Ja, dat was een raar jaar. Dat is dan echt zo'n emotioneel moment dat je denkt... Hey, wacht eens even, ik ben nu mijn moeder in leeftijd voorbij gegaan net, hè? Toch ja, of niet? Ja, nou dat hele jaar was heel raar. Want op het moment dat ik 48 werd, toen dacht ik van... Dit is dus de leeftijd waarop mijn moeder is overleden. Mm-hmm. En dan zie je dat wat meer in perspectief van hoe je dan voelt, hoe jong je eigenlijk nog bent. Ja. Dat je nog midden in het leven staat. Ja. Ik was toen 24. Mm-hmm. Dus ook nog best wel jong, eigenlijk te jong om je moeder te missen. Mm-hmm. Ja, dus en toen heeft mijn vader gedacht van ja, het leven is kort, het kan zomaar voorbij zijn. En die heeft er toen heel snel naartoe gewerkt om met pensioen te gaan. Mm. Dus hij is toen met 52 met pensioen gegaan. Ja, precies. Die heeft gedacht van nou, dan moet ik lering uittrekken of zo. Hè? Eigenlijk niet alleen maar werken. Ja, ik wil niet alleen maar werken, maar ook genieten van, van het leven. Ja. Dus lijkt mij een mooie keuze, of niet? Ja, en, ik denk dat het voor hem een hele goede keuze is geweest. Ja, ja. Zeker. Ja, hey, en we begonnen al even, hè, gelijk op met strubbelingen. Hè, en dat je herkent, in Francis, zij heeft ook een vrouw, net zoals jij. En dat je dan gelijk een beetje verwantschap voelt. Hoe is dat met jouw ouders verlopen? Want wil je daar iets over zeggen? Ja, zeker. Ik ben vergeten te zeggen, hè, maar dat weet je volgens mij wel. Dat als je iets niet wil beantwoorden, dan zeg je gewoon nee. Dylan, sorry, zeg maar gewoon op nee, de radio. Maar dat zal ik ook wel doen. Ja, oké, goed zo. Nee, maar dan ben ik namelijk heel benieuwd. Want hoe stonden zij er tegenover? Want gereformeerd, hè, zeg jij. Was dat voor je ouders een hele zware vorm van geloof, zeg maar, waarin zij zeiden van hey, maar dit is alleen maar voor man en vrouw, de liefde en nee? Nee, ik vind dat wel meevallen. Ik heb dat nooit zo als zodanig ervaren dat het heel zwaar was. Nee, okay. Voor mij was het wel heel vrij en dat je wel mocht zijn wie je bent. Mm-hmm. Dat maakt natuurlijk wel uit hoe je ouders tegenover staan. Mm-hmm. Niet dat we het daar zoveel over hadden, maar daar kom je voornamelijk achter op het moment dat je wel uit de kast bent. Ja. Maar voor die tijd was het mijn probleem. En voor mij was het wel een heel groot probleem. Ja, hoe kwam dat? Ja. Ik wees mezelf al heel sterk af. En ik was al eigenlijk altijd al een beetje een buitenbeentje. En later heb ik me pas gerealiseerd dat dit daar gewoon een onderdeel van is. Dat mm-hmm. ik me anders voelde. Mm-hmm. Maar ik had er zelf wel problemen mee, omdat ik heel erg bang was dat ik door mijn familie en mijn ouders vooral, mijn ouders, mijn zusje, verbannen zou worden. Zo sterk was het. Dus het werd in mijn hoofd werd het heel erg groot. Mm-hmm. Dus ik heb ook, als ik terugkijk, heb ik het een hele tijd weggeduwd, dat ik het wel eerder wist. Mm-hmm. En toen ik 19 was, toen kon ik er echt niet meer onderuit. Nee, hoe kwam dat op je 19? Ja, ik weet niet wat de aanleiding daarvan is, maar ik denk gewoon een opbouw van die spanning de hele tijd. En dan druk het je onder, maar op een gegeven moment komt je aard komt toch boven mm-hmm. drijven. Mm-hmm. En dat, het lukte mij niet en ik wilde dat misschien ook niet om dat eronder te blijven houden. Het kon gewoon niet en ik werd heel
emotioneel. Ik weet nog dat ik op de fiets zat en ik was onderweg naar huis. Mm-hmm. En daar was mijn moeder, dat wist ik. Ja. En ik was helemaal hysterisch bijna van dat dit boven kwam en dat ik er niet meer onderuit kwam. Mm-hmm. En toen dacht ik, ja, lesbisch, net wat voor mij. Zeg maar. Dat dacht ik ook. Dat weet ik ook. Dat zou weer net wat voor mij zijn. Ik ben al een buitenbeentje, zoiets. Ja. Ik ben al een buitenbeentje en dan moet ik ook nog lesbisch zijn, zeg maar, zoiets. Ja, me niet beseffende dat dus waarschijnlijk was waarom ik mijn buitenbeentje voelde. Ja. Dus ik kon niet naar huis, ik durfde niet naar huis te gaan, want ik denk, ik ben helemaal overstuur. Ja. En mijn moeder ziet dat en dan moet ik vertellen wat er is. Ja, tuurlijk. Dus in plaats van rechtsaf te slaan naar huis, sloeg ik linksaf. Hm? Naar het gezin waar ik heel vaak oppaste. Ja. En zij was ook, ik had een hele goede band met haar, de moeder van die kinderen. En dus ik liep daar binnen en ze zaten te eten, helemaal oversturen. Dan liep ik door naar de woonkamer. Mm-hmm. En toen heeft zij voor mij benoemd wat er aan de hand was. Oh, echt? Want ik kon dat zelf al helemaal niet. Ja. Ja. Wat fijn dan, of niet? Hoe was dat? Ja, dat was gewoon dat het op zijn plek viel. Mm-hmm. Want omdat ik dacht het wel zelf. Mm-hmm. Maar ik kon me er toch ook niet aan overgeven. Hoe komt dat, denk je? Ja, angst. Angst voor wie? Voor wat? Voor de gevolgen. Omdat op het moment dat ik het voor mezelf moest erkennen, mm-hmm. was het er ook. Ja. Zeg maar. Dan kon ik het niet meer, dan kan je het niet meer ontkennen. Nee, kan je er niet meer omheen. Dan kun je er niet meer omheen. Nee. Nee, maar dan moet je er wat mee. Ik snap tenminste, dat wel, is mijn gevoel. Ja, dat snap ik wel. Want angst ook voor misschien voor je omgeving, van dat je, hoe moet het nu en hoe weet ik veel. Misschien zelfs wel van, oh help, dan ga ik dus echt op zoek naar een vrouw in de liefde of zo, of niet? Nou ja, zo nog helemaal niet. Oh, zelfs helemaal dat nog niet. Helemaal niet mee bezig. Gewoon puur dat je bent zo, ja, weet je, je wijkt af van de norm. Dat weet je echt wel heel goed. Daar was ik me heel erg bewust van. Mm-hmm. En ja, hoe reageren andere mensen daarop? Dat was eigenlijk het grote ding. Ja, dat was gewoon jouw grootste angst. Van, help, wat gaan andere mensen van mij vinden eigenlijk? Dus. Ja, misschien moet niemand meer wat van me weten. Word ik het huis uitgezet? Echt heel groot maakte ik het. Terwijl toen ik uiteindelijk bij mijn moeder kwam en ik vertelde het haar, want die zag ook wel dat het niet helemaal lekker ging. Toen zei zij, eindelijk zegt ze het. Ja, echt? Dat wat was leuk. Haar reactie. Wat fijn, of niet? Ja, nou ja, dan wordt wel duidelijk. Weet je, iedereen heeft het al lang gezien. Alleen je moet zelf nog een plek geven. Ja. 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 Want ik zit dan te denken, hè, want de laatste tijd natuurlijk veel gegaan, hè, over die scholen en weet ik veel wat toestanden. Over wel of niet op wie je valt en wat dan ook. Maar bijvoorbeeld de Splinter Chabot, ken je die? Ja. Nou, die had ook verteld, die komt uit een heel open gezin en weet ik wat. Maar die heeft ook zo geworsteld, hè, met het feit dat hij op mannen valt dan, in dit geval, man op man. En dat hij zei van, ik werd ik heb zelfs gedacht van, ik mag er eigenlijk niet meer zijn. Hè? Ik mag eigenlijk niet meer leven, want ik wijk zo af. Terwijl hij juist van die ouders had, hè, jij zegt eigenlijk ook van, je moeder zei ook, nou, mooi dat je er nu mee komt, hè? Ja. Maar ik denk dan van, wat zou er dan toch... maar goed, dat is meer een algemene vraag dan in plaats van jij. En jij bent natuurlijk niet de expert in één keer dan of zo. Maar wat zou er dan toch moeten gebeuren om al die kinderen, die gewoon lekker opgroeien en dat die niet zo erg verstrikt raken in dat gevoel van, ja, gatsie, ik kan er niks mag niet zijn meer, zoals ik ben. Ja, ja. Hoe kan dat? Ja, ik denk dat je toch veel echt expliciet dat moet benoemen als ouder en opvoeder zijnde. Want bij ons thuis werd er eigenlijk, was alles goed, weet je. Maar dat wist ik nog niet zozeer. Het is ook nooit een probleem geweest. Maar ik weet wel dat ik tegen mijn dochter nu wel heel vaak heb gezegd. Dat het niet uitmaakt, weet je, met wie ze thuis komt. En dat is voor haar misschien ook meer voor de hand liggend, omdat zij ook mij als moeder heeft. Ja, precies. Maar ik vind het wel belangrijk omdat ze dat expliciet weet. Mm-hmm. Omdat het toch een eigen leven gaat leiden anders. Ja, precies. Ik snap wat je bedoelt. Want eigenlijk zeiden jouw ouders, gaven je het gevoel dat alles kon.
Dat je heel kon zijn wie je bent. Ja. Maar dan hadden ze niet even letterlijk bij benoemd, je mag ook met een vrouw thuiskomen, zeg maar. Dus dan, ja, zoiets. Ik weet niet of dat heel veel voor mij had uitgemaakt. Maar dat die angst voor verstoten, dat zat er wel echt heel erg in. En dat is eigenlijk een angst die alle mensen wil hebben, om verstoten te worden. Zeker, zeker. Dus dat zou ook best wel kunnen zijn dat dat blijft. Maar ik denk dat als je iets kunt doen, benoem het dan expliciet dat je mag zijn wie je bent. Want er zijn nog wel meer smaken dan hetero en homo. Ja. In hoe je je eigen authentieke zelf kunt zijn. Mm-hmm. Dat mag, ja. Ja, precies. En echt gewoon al over hebben met je kind als die, weet ik veel, 6 is of zo. Maar oh ja, ja, en kan, eerder. Of ja, eerder wel zelfs, ja, ja, precies. Maar ik, ik weet niet of ik dat, is een beetje over mezelf, maar ik heb van mijn moeder geleerd hoe man en vrouw, weet ik veel, een kind krijgen bijvoorbeeld. Op het moment dat ik 3 was. En dan zeiden mensen wel eens van, wat vroeg, weet je wel. Maar ik denk, nou, ik ben er niet anders door geworden, denk ik. Hè? Ik bedoel, het is niet erg om dingen te bespreken die gewoon bij het leven horen. Hè? En in dit geval noem ik dan even. Want ze ging letterlijk de seksuele voorlichting geven. Toen je 3 was. Ja. Ja, maar het is ook, wat geeft het kind aan? Want ik weet dat mijn dochter was ook rond die leeftijd. Mm-hmm. En die ging naar het kinderdagverblijf. En die zag daar allemaal vaders en moeders de kinderen ophalen. Ja. Ik was de enige lesbische moeder daar. Ja. En op een gegeven moment kwam zij met, liep zij rond in de huiskamer te vertellen of hardop te zeggen, mijn papa is dood. Oh. Ik denk, oh, je gaat wel iets mis. Ja. En dat was voor mij het moment om een manier te vinden om haar uit te leggen hoe zij dan ontstaan is. Nou, ja. En? Hoe is dat gebeurd? Nou, ik kon het haar niet uitleggen, omdat ze het niet begreep zo vroeg. Dus ik heb een boekje besteld bij de Stichting Freya. En dat heet Een Wereldwondertje. Ja. En daarin wordt op kinderniveau heel mooi uitgelegd hoe dat gaat. Door middel van KI was dat bij mij. Mm-hmm. En toen begreep ze het. En voor de luisteraars die niet weten wat KI is? Kunstmatige inseminatie. Ja, dus dat is dat je zaad van een man, van bij een eicel. Ja. Van een donor, ja. Bij een eicel in een schaaltje waarschijnlijk, een petri schaaltje, zeg maar. Nee, dat is denk ik wat jij bedoelt op IVF. In een buisje. Oh ja. Geprepareerd sperma in een buisje en dat wordt ingebracht. Oh ja. En in een rietje noemen ze dat. En als het goed is, word je daar dan zwanger was, dan gaat dat mij allemaal niet zo makkelijk. Nee, maar dat zal wel. Als dat ik het nu vertel, maar dat is de procedure. Ja, dus eigenlijk vrij biologisch, zeg maar. Behalve dat je geen seks hebt met een man. Ja. Ja. Dus zo is het gebeurd. Nou, wat leuk. En dus begreep ze het toen? Zij begreep het toen, ja. En toen was het ook goed. Ze wilde ook wel vaak dat boekje voorgelezen hebben. Oh, wat leuk, ja. En toen zij later wat ouder was, toen hoorde ik haar vertellen aan een vriendinnetje dat boekje speciaal voor haar was geschreven. Oh. Ja, mooi toch? Ja. Dat was echt. Ja, dat heeft heel, heel erg geholpen, ja, in het in bewustwording. Dus ja, ik vind ook, een kind leert iets op het moment dat hij daaraan toe is. Ja. Op het moment dat hij dat aangeeft, dan kun je het erover hebben. Ja, wat schattig hè dan trouwens. Hoe oud is hij nu? Ze is nu 13. 13 al? Zo echt een volwassen meid bijna. Ja, het is een hele meid. Ja, ja. Leuk is dat dan hè? Ja. Ik bedoel, ik zag dat. Bij kinderen gaat dat zo stom ouderwets om te zeggen, maar het gaat zo hard. Als je zelf klein bent, dan denk je ook, ik heb nog een heel leven voor me. En als je kinderen hebt, dan denk ik, hè, dan zie je ze opeens zo. Plop. Ja, dat gaat ineens dat je denkt van, waar is de tijd gebleven? Ja. En je groeit wel met ze. Ik groei met haar mee. Ja. Dat merk ik. Mm-hmm. Dus soms kan je op voorhand druk maken over dingen waarvan ik nu denk van, ja, weet je, dat komt allemaal wel goed met de tijd. Ja, precies. Ja. Ja. Want zij is dan nu misschien zelf weer in de leeftijd, hè, dat ze een beetje gaat ontdekken van wie ze leuk vindt of op wie ze valt en zo. Hè? Ja. Heb je het daar dan nu extra met haar over? Nee, dat gewoon was ook eigenlijk, speelde al dat wel eerder op de basisschool al. Ja. Want ik merk, kinderen zijn nu heel vroeg in het ontdekken van hun identiteit. Oh ja, ja, oké, okay, ik loop wat achter.
Nee, maar dat wordt blijkbaar steeds vroeger. Ja. Dus je loopt niet achter. Okay. Maar dat is wat ik merk doordat ik Imke volg daarin. Mm-hmm. En ik weet dat in groep 8 en in de brugklas kinderen nu al uit de kast komen. Mm. Als zijnde bi, homo, whatever. En daar nu die struggle dus ook al mee hebben. Dus dat vond ik ook wel heel, hoe zeg ik dat, typisch of confronterend ook wel. Hoe vroeg je dan dat doormaakt? Want ik weet zelf nog hoe heftig dat was. Ja. Ja, en denk je niet dan, omdat het, ja, dat denk ik gewoon zelf even, maar omdat het dan wat eerder is, dat het dan makkelijker is? Nee, ik denk niet dat het makkelijker is. Nee, het blijft net zo ingewikkeld dus. Ik bedoel, ik hoop toch eigenlijk, want daarom, hè, daar ben ik voor, zeg maar, dat zo langzamerhand, dat je eigenlijk niet eens meer uit de kast hoeft te komen, bij wijze van spreken. Hè? Want nee, maar het dat is gewoon doodnormaal. Dat is niet waar, Dillis. Nee, dat is niet waar dus. Oké, okay, nee. Ja, nog steeds niet. En dan, dan hoop ik dus dat die kinderen van 13, hè, of eerder dus, 8, 19, 11, weet ik veel, dat die dus eigenlijk niet eens meer zo'n struggle ermee hebben. Maar dat is dus wel zo. Ja, dat is wel zo. Van wat ik ervan hoor, hè, want via mijn dochter dan, hoe die kinderen er nu mee omgaan. En sommigen hebben er misschien minder moeite mee dan anderen. Die persoonlijke verschillen heb je altijd wel. Ja. Maar sommige kinderen, die worden er ook depressief van. Mm, omdat ze al van hun ouders horen, je hoeft niet met een jongen of een meisje thuis te komen. Mm. Iemand van het gelijke geslacht. Ja. Dat vind ik wel heel erg als ik dat hoor. Ja, dat nu nog steeds zo is. Ja, vind ik ook. Ja, zeker. Want het is gewoon fijn als je kunt zijn wie je bent. Hè? En als je dat allemaal moet verstoppen. En weet je, het zou nog best wel eens kunnen dat als ze dan uiteindelijk wel met iemand van het gelijke geslacht thuiskomen, dat die ouders dan denken van, oh help, nu moet ik ermee dealen. En gaat het misschien wel, hè? Maar het feit dat zoiets wordt gezegd, dat kan, ik heb dat zelf ook wel met andere dingen in mijn hoofd of zo. Hè? Dat kan inderdaad een heel groot iets worden. Hè? Dat je denkt van, en misschien wordt het ook groter als je er langer mee wacht. Weet je, ik heb er wel langer mee gewacht. Mm-hmm. Ik kan me nog situaties herinneren of momenten herinneren toen ik 10 was en toen ik 12 was. Dat ik donders goed wel wist, hè, op wie ik viel. Maar dat ik ook heel razendsnel heb weggestopt. Want ik wist van hier hoef ik echt niets mee aan te komen. Bij mijn klasgenoten bijvoorbeeld, mm-hmm, of in mijn omgeving. Dus dat heb ik mooi onder de pet gehouden al die tijd. Het is natuurlijk, denk ik wel zo, als je wel eerder uit de kast komt, dat je dan minder die strubbeling en meer aan je ontwikkeling toekomt. Ja, ja. Lekker vrij en blij en opgelucht zijn ook, hè, denk ik. Hey, wat... nog één vraag en zullen we dan een liedje van je draaien? Maar ik zat te denken van, hoe gaat dat dan in je hoofd? Want als je 12 bent en je wist eigenlijk al dat je op vrouwen viel. Ja. Hoe heb je dat dan uit je hoofd weer gekregen? Of je dacht van, je zei letterlijk, hè, van ik wist wel dat ik daar niet mee aan moest komen bij mijn klasgenoten. Maar hoe heb je dat dan? Heb je dat dan uit je hoofd gepraat bij jezelf? Of wat heb je ermee gedaan toen? Nou, ik heb toen ik 12 was, heb ik wel een heel angstig moment beleefd in de les biologie. Nou? Want toen zei de lerares, zei, we hadden het over homoseksualiteit. En dat was al helemaal zoiets van, kan ik hier gewoon in de grond wegzakken? Dat, mm-hmm, dat gevoel had ik. En toen zei ze, 1 op de zoveel, nou noem maar wat, 1 op de 5... kinderen of mensen is homoseksueel. Dat betekent dat er zoveel kinderen in deze klas zitten die homo zijn. Ja. Toen ging iedereen om zich heen kijken. Ja. Nee, dat was een heel naar, angstig moment voor mij. Want ik denk, oh shit, nu komt het uit. Ja. En dan voel je gewoon helemaal die angstje overvallen. Mm-hmm. En de kinderen gingen om hun heen kijken, maar die keken alleen naar jongens. Oh, ja. En toen dacht ik, hoe, ik ben nu nog veilig. Nee, maar je parkeert dat gewoon voor jezelf. Ja. En je verdrinkt het vervolgens dat je er zelf niet meer bij kan. Ja, maar het lijkt alsof je er een beetje emotioneel van werd, of niet? Klopt dat of niet? Ja, dat was echt heel naar. Ja, dat kan me ook heel erg voorstellen. Want het is een beetje zo van, kijk, aan de ene kant snap ik haar uitspraak, want dan denk je, hiermee laat ik zien dat we kunnen wel doen met z'n allen, met z'n dertigen bijvoorbeeld, van dat er niemand is die hier homo is. Hè? Of op vrouwen of mannen vrouwen valt of wat dan ook.
Maar jij voelde je dus heel onveilig. Want je denkt van, oh, straks dan zien ze het aan mijn gezicht of zo, hè, bij wijze van spreken. Tenminste, dat zou ik me kunnen voorstellen. Ja, nou, nu is het gewoon klaar. Dat dacht ik. Nou weet iedereen het. Nou kom ik uit. Ik was al niet zo populair op school, dus ik zag dat niet zo zitten. Nee. Het is ook welk moment is voor jou goed om te erkennen wat je gehaardheid is. Dat is de richtlijn en niet of iemand anders vindt dat je dat moet doen. Nee, dat is wel mooi. En wat dat betreft heb jij het dus wel op je eigen tijd kunnen doen. Of tenminste, omdat je bijna ontplofte, bij wijze van spreken. Ja, het moest. Maar inderdaad heb ik wel zelf het moment gekozen. Ja. Nou, mooi. Ik vind het mooi hoe jij erover vertelt, Marielle. Echt supergoed. Superknap, zeg maar, dat je dat durft te vertellen en zo. Ja, ik vind het ook belangrijk om te vertellen. Omdat kinderen die nu in die fase zitten... Nou, die zullen dit misschien niet horen, maar ouders en opvoeders... dat ze beter begrijpen wat er... in iemand omgaat als je in daarin zit. Ja. Hè, en push iemand niet. En ga niet iets benoemen voordat diegene eraan toe is. Want dat is echt heel vreselijk hoe je dan voelt. Mm-hmm. Ja. Ja, maar je zegt ook van... maar praat er aan de andere kant wel over. Ja, dat wel... er verschillende manieren zijn om van iemand te houden. Ja. Zeg maar, hè? Maar laat iemand zelf zijn moment kiezen. Laat iemand zelf zijn moment kiezen. Nou, mooie boodschap alvast. We gaan even een liedje van je draaien. En nou heb ik... wacht even. Jij mag kiezen. Maar dan moet ik nog even die andere ook erbij pakken. Dus wil jij... want je had die Senza Mama, hè? Ja. En voor haar. Ja, Senza Mama had ik voor nu. Maar er zit ook een verhaal alvast. Ja, nee, vertel maar. Waarom heb je die gekozen? Nou, ik heb die gekozen omdat dat eigenlijk een van de eerste triggers was die ik tegenkwam in de muziek. Mm-hmm. Ik kwam dat filmpje bij Francis op haar profiel tegen. Ja. Aria uit zijn opera. Mm-hmm. En ik zag eerst alleen dat filmpje en dat is ondertiteld, dus ik kon ook volgen waar het over gaat, want het is in het Italiaans. Mm-hmm. En daar zitten drie delen in. Het eerste deel gaat over het verlies van een kind. En zij is haar zoontje is gestorven. En daar komt ze op dat moment pas achter, een aantal jaren nadien. En dat eerste deel gaat vooral over de pijn van het verlies van een kind. Mm-hmm. En het tweede deel gaat erover dat ze inziet van als hij gestorven is... Dan is hij naar de hemel gegaan en dan kan hij mij zien. Mm-hmm. En dan kan hij ook neerdalen uit de hemel. Ja? Op dat moment ervaart zij dat haar kind bij haar is en haar omhelst en kust. Ja. Dat is deel 2. Ja? En deel 3 gaat erover dat zij heel groot verlangen heeft om naar hem toe te gaan en ook wil sterven. Mm. Om bij hem te kunnen zijn. En het laatste stukje is praat met mijn liefste, zegt ze dan. Oh. Dus ze probeert ook dat spirituele contact met hem te leggen. Mm-hmm. En daar herken ik ook wel heel veel in. Ja, want hoe komt dat? Nou, voordat ik Imke, dus mijn dochter, kreeg... Mm-hmm. Was ik in een traject voor, zeg maar om zwanger te worden. En dat gaat ook niet zonder slag of stoot. En toen heb ik ook een miskraam gehad. Dat is de trick die er voor mij in zat. Mm-hmm. Ik heb me heel lang wel een connectie gevoeld met die ziel van dat kind. Heb ik heel lang gevoeld. Maar ik kon dat eigenlijk niet... Ik had er ook wel vragen bij en ik kon dat niet goed plaatsen. Mm-hmm. En toen mijn dochter wat ouder was, toen werd ik steeds 's nachts uit bed geroepen. En dan hoorde ik mama roepen. En denk, oh, nou, ik moet eruit, hè, Imke roept. Ja. Ging ik naar een slaapkamer, niks aan de hand, lag gewoon te slapen. Ik ben van haar ook niet gewend dat zij 's nachts eruit komt of mij roept of wat dan ook. En dat ging zo een tijdje door en dat gebeurde vaak. En op een gegeven moment, bijna iedere nacht, werd ik uit mijn bed geroepen. En op een gegeven moment dacht ik, ja, dat is Imke niet. Nee. Dus toen bleef ik liggen. Toen had ik wel het besef wie het dan wel was... die mij riep. Mm-hmm. Maar ik kon dat contact niet leggen. Het bleef bij dat roepen. En later, toen ik daar wat aan gewend was, zeg maar... toen kon ik ook ervaren dat ze
wel bij me was. En ook op een meisje. Schoot, ja. En op mijn schoot ging zitten. En dus dat zijn de dingen die ik uit dit... Met deze aria, ik dacht, in één keer naar voren kwamen, heb ik ook een stukje over geschreven op Facebook geplaatst. Mm-hmm. Dat moest ik kwijt. En tot die tijd kon ik het niet loslaten ook. Nee, snap ik. Ja, en het derde deel gaat over die heimwee en dat verlangen om bij dat kind te zijn. Mm-hmm. En ermee te praten. En dat laatste, om ermee te communiceren, dat is wat ik heel lastig vind en vond. Mm-hmm. Heb je daar iets op gevonden? Of, ja, je zegt nu vindt nog steeds. Dus heb je een manier gevonden waarop je dat toch op een of andere manier kunt doen? Of, ja, het is meer voelen. Het is meer dat voelen. Ik haar voel. En het is ook dat ik in dromen en uittredingen haar wel eens zie. Ja. En als mijn moeder komt, dan neemt ze mijn dochter mee. Je zei net ook uittredingen, hè? Maar wat bedoel jij met uittredingen? Ik kan me er wat bij voorstellen, maar misschien ook voor de rest. En dat we even op dezelfde lijst zitten. Ja. En dat de mensen van de begrijpen. Ja, begrijpen. Een uittreding is dat je je lichaam verlaat. Dus mm-hmm. En dat gebeurt vaak 's nachts. Als je net in slaap bent gevallen of vlak voordat je opstaat tegen de ochtend. Dan ben je in een staat van bewustzijn dat kan. Dat je ook ontvankelijk bent voor... de geestenwereld, om daar contact mee te leggen. Mm-hmm. En als ze contact met mij leggen, dan of ik ga daar naartoe, of ik zie ze bij mij komen, zeg maar. We ontmoeten elkaar ergens. Mm-hmm. En het verschil met een droom is dat je weet dat het echt is, dat het ook heel echt voelt. Oh ja, je hebt de gevoelens zijn heel sterk dan, zeg maar. Ja, zeg het zo goed? Ja, en als ik wakker word, denk ik was daar. Weet je, mm-hmm. Niet van ik heb dat gedroomd, maar nee. Ik was daar. Het voelt je echt. Voelde echt zo als, ja, precies. Dat je daar bent en dat je daar bent geweest. Ja. En de waarnemingen zijn heel helder en heel bewust. Mm-hmm. Dus dat is een uitschreden. Ja, precies. Ja. Zo noem jij dat. Ja, mooi. Nee, ik zit te denken van, zoals je het omschrijft, dat heb ik ook wel eens. Hè? Ik bedoel dat je gewoon zo... helder ziet of zo helder voelt ook wat er gebeurt of iemand ziet die je niet kent of zo, hè? Dat je dan ik zeg dan in mijn droom, hè? Maar goed, maar ik herken het wel, zeg maar, dat je dan zo'n heel helder moment kunt hebben ook met gevoel en zo. Dat is wel heel bijzonder. Ja, toch? Ja. Want dat is er zit een boodschap ergens in. Het is of je wordt ergens mee geholpen, op weg geholpen, of je ontmoet dierbaren die overleden zijn. Daar zit een ergens een boodschap in. Ja, precies. Ja. Sowieso, hè, mooi om naar je dromen te kijken. Of je, hè, jij zegt dan uittredingen. Is voor jou wat anders waarschijnlijk, hè? Dus... Het is voor mij wat anders, ik noem het nog even hetzelfde. Ja, maar is goed. Maar ja, precies. Nee, ik snap het. Hey, zullen we je een liedje gaan draaien? Want Zenza Mama is dus een heel mooi, mooi onderwerp voor jou, wat je net zei. Ja. Om eigenlijk ook dichter bij dat gevoel te komen, denk ik, of niet? Als je daarnaar luistert. Klopt dat? Ja. Brengt ja? mij daar weer mee in contact. Ja. Ja, precies. Nou, dan gaan we luisteren. En dat is dus gezongen door... Francis van Broekhuizen.
ging ze nog even praten, of niet? Ja. Ja, hè? Ja, ze vindt het zelf ook hele mooie muziek. Ja, het is heel fijn. Ik denk dat het heel fijn is om te zingen. Ja, hey, dat denk ik ook. Zing je zelf ook? Ja, in de badkamer, in de auto en in de bos. Hey, maar het is voor het eerst dat ik helemaal stil ben geweest tijdens het liedje. Want ik voelde heel erg, zeg maar, dat je tenminste dat idee had. Dat jij er wel heel erg graag naar wilde luisteren, of niet? Ja. Ja, ja. Oké, gelukkig. Nou, niet voor niets in mijn mond gehouden. Hey, wat een mooi liedje inderdaad. En ik merk, zeg maar, ik weet nu al heel goed, tenminste we hebben al heel veel omwegetjes toch haar steeds weer even genoemd, hè, waarom je nou zo fan van haar bent. Maar kun jij zelf eens zeggen, want we hebben niet zo heel veel tijd meer, want het is alweer 10 voor 1 of ja. Zo. Kun jij zeggen wat jou, waardoor je nou het meeste door haar getriggerd wordt? Ja, dat is de herkenning. Het is ook vrouw zonder poeha. Ja. Dat ben ik denk ik ook. Ik herken veel van mezelf in haar. Ik vind het ook heel mooi hoe zij creëert. Dat vind ik ook echt echt genieten om dat te volgen. Wat bedoel je met hoe zij creëert? In de coronatijd is ze begonnen met het zingen van liedjes, iedere dag een lied of een aria of iets moois. En ik vond niet altijd allemaal even makkelijk op na te luisteren, maar daar ontwikkel ik mij dan weer door, zeg maar. Hoe bedoel je? Ik ga gelijk weer vragen. Ik ga even over dat creatieproces verder. Is goed. Ja, en wat zij doet is heel erg in verbinding met de mensen die naar haar luisteren, die haar volgen, te zijn. En daar ook de muziek op af te stemmen. Zoals ik het zie, is zij heel goed. Heeft ze heel goed contact met haar intuïtie. Dus dat ze ook aanvoelt van wat passend is, wat ze wil gaan zingen, dat het goed aanslaat. En die cd had ze niet. En dat is ontstaan uit de vraag vanuit het publiek. Van, heb je geen cd die je kan kopen? En daar heeft ze de liedjes op gezet die het meeste reacties gaven op YouTube, zeg maar. Ja. En daar is een crowdfunding op geweest. Om dat geld bij elkaar te krijgen. En dat was binnen 2 dagen. En ik vind dat zo fantastisch. Ja. Binnen 2 dagen had ze dat geld binnen. Ja, fantastisch. En daar was ze zelf ook helemaal flabbergasted over. Maar ik dacht, ik had zeker verwacht dat het goed zou komen. Weet je, als je op die manier dingen neerzet en creëert, dan gaat dat goed komen. Maar binnen 2 dagen had ik ook niet gedacht. Nee, precies. Maar ik vind het heel fijn om te zien. Ja. Dit is best moeilijk. En ik heb het gevoel dat ze dat van nature heeft. Zo makkelijk creëren. Ja, en ik denk dat het komt, misschien, eigenlijk zei je dat ook een beetje, omdat ze zo echt is. Denk je niet? Ja. Ze is gewoon zichzelf. Ja, ontspannen ook. Ontspannen, zonder poeha. Zonder poeha, zonder air of grootdoenerij. Precies. Want zo is ze helemaal niet. En dat spreekt me ook heel erg aan. Ja, en dan zo die mensen kunnen bedienen. Vind Precies. Ik echt heel mooi. Ja, dat is knap. En dat is knap. En ook waarschijnlijk zegt het iets over dat je meer bereikt met authenticiteit dan als je nep doet. Hè? Ja. Absoluut. Lijkt me ook. Hey, en zo'n verhaal van jou, hè? Ik bedoel, om daar weer even op terug te komen. Jij bent ook gewoon jezelf, volgens mij. Ja, dat probeer ik wel zoveel mogelijk te zijn, ja. Ja, en door je verhaal, omdat jij je verhaal, omdat je jezelf bent, durf je ook gewoon je gevoel te vertellen, hè? En hoe je over dingen denkt en zo. En toch? Of ja, niet? En ik vind het ook belangrijk om dat naar buiten te brengen. Ja. Omdat ik hoop dat andere mensen zich daar wat aan hebben. Ja, ja. Ik las laatst ergens van de sterkste mensen zijn eigenlijk de mensen die juist kwetsbaar durven zijn. Hè? Want als je weet hoe je in elkaar zit, dan kan niemand je ook daarmee heel erg mee raken, zeg maar. Misschien kunnen we geraakt worden natuurlijk. Ja, dat weet ik niet. Het is meer uit een drang van om andere mensen ook te helpen met wat ik heb meegemaakt. Absoluut, ja. Nee, dat snap ik. Voor jouw missie daarin. Ja, ja. Ja, zeker. Hey, zullen we gelijk, ja, het is een beetje snel. Door naar het volgende nummer. Ja, precies. Want daar kun je gelijk over vertellen. Ja. Die even. Ja. Ja, dat nummer is voor haar. Ben ik even kwijt wie dat geschreven heeft. En dat staat ook op de cd, dit nummer. En toen ik dat voor het eerst hoorde,
vond ik dat zo mooi, want ik ken dat lied wel, alleen nog nooit gezongen door een vrouw. Dus dat geeft meteen voor mij die dimensie aan, die voor mij heel fijn is. Mm-hmm. Op een gegeven moment zetten ze haar theatershow bij Twijfelhard Zingen online. Ja. Tijdens ook de coronaperiode. En die heb ik geluisterd en gezien. En daar zit een stukje in waar ze ook dit lied zingt. En dat vertelt ze over haar oma van haar moeders kant. Mm-hmm. Die oma die is ook heel vroeg overleden aan een hersentumor. En ze was toen 40. De moeder van Francis heet Marielle. Oh. En dit paste eigenlijk bijna één op één op mijn eigen situatie, mm-hmm, met mijn moeder. En daarna zong ze dit lied. Dus die kwam toen wel binnen. En ik heb daar ook een andere dimensie nu voor gevonden voor dat lied. Dus ja, daarom wilde ik hem laten horen. Wil je hem aankondigen? Voor haar. Gezongen door. Zij verstaat de kunst van bij me horen. In mijn lichaam heeft ze plaats gemaakt voor twee. In mijn ogen woont ze, in mijn oren. Ze hoort en ziet mijn hele leven met me mee. Soms begint ze in mijn hart te zingen. Waar het nacht wordt, heeft ze lichtjes aangedaan. En door haar weet ik dan door te dringen tot de onvermoede schat van ons bestaan. Zo alleen maar wil ik verder leven, schuilend bij elkaar. En als ik oud moet worden, Halsema. Ja, heel goed. Heb je het, had ik je het, kwam in één keer bovendraaien. Ja, precies. Frans Halsema heeft het liedje geschreven. En Francis van Broekhuizen, hè, die zong het net. Ja. Mooi hoor. Hè? Ja, heel mooi. Ja, prachtig. Wil je er nog wat over zeggen over het liedje? Nee, het liedje zegt alles. Ja, hè? Ja, die zegt alles. Ja. Hé, hey, we gaan afronden. Ja. Het is alweer voorbij. Ja, hoe vond je het? Ja, ik vond het heel bijzonder. Ik vond het heel leuk om hier te zijn. Ja. Mooi. Ja. Heb je nog een boodschap aan de mensen uit? Het hele programma was vol een en al boodschap al. Maar wil je nog een laatste iets zeggen tegen de mensen die zitten te luisteren? Ja, nee, ik had al van alles bedacht, maar dus, dat komt nou niet boven. Komt niet boven. Nee, laat mensen zijn zoals ze zijn en zoals ze willen zijn. Mm-hmm. Ja. En ja. Accepteer elkaar. Ja, dat was de hele tijd jouw boodschap, ja, hè? Dus hartstikke mooi, Marielle. Marielle Kwakkel, dankjewel voor het komen.
Hè? En het gaat je goed met alle mooie dingen in je leven. Ja, dankjewel. En kijk je trouwens elke dag naar die filmpjes van Francis? Ja, dit is afgelopen jaar. Mm-hmm. Ik denk wel bijna iedere dag. Ja, ja, je moet toch ook werken zo, of niet? Ja, maar de muziek kan je luisteren terwijl je werkt, toch? Oh ja. Ik zet gewoon YouTube aan. Ja? En op sommige momenten zet ik het natuurlijk uit. Dus ik moet concentreren op mijn werk. Maar vaak gaat dat wel samen. Mm-hmm. Ja. Lekker. En het hoeft ook niet de hele dag. Nee. Oké. Okay. Nee, je bent het ook wel eens zat dan, echt? Of, Nou, soms kan je wel stilte gebruiken of andere geluiden. Mm-hmm. Hè? Ja, precies. Ja. Dat, maar wel dagelijks. Ja, wat leuk. En houden we. Heb je de YouTube? Waar kunnen mensen het vinden als zij daar ook door geïnspireerd raken? Het profiel heet CIS 1975. En dat is het. Dat is het profiel van Francis. Van YouTube? Van YouTube. Ja, ja. Precies. Dus maar dan ook op Facebook is dat de profielnaam. En op Insta volgens mij ook. Mm-hmm. Dus als mensen geïnspireerd zijn geraakt, hè, en door Francis en Marielle natuurlijk, want die vertelde erover, dan kunnen jullie het daar vinden. Marielle Kwakkel, nogmaals hartelijk dank voor het komen. Wij gaan zo nog even lekker napraten en pepernoten eten. En voor de mensen thuis, dit was het weer voor Mooie Mensen. Volgende week is er een nieuwe Mooie Mensen. Misschien ga ik een heel uur zelf kletsen. Nou ja, als u dat niks vindt, dan luistert u lekker niet. En misschien heb ik wel een gast, want ik heb nog wat mensen in de pen. En 5 december komt in ieder geval Willem Engel, dat weet ik wel. Dus dan zijn we in ieder geval met een gast er weer. Ik wens u een heel fijn weekend en tot volgende week. Dit is het uur van mooie mensen.